Welkom bij experiment deel 171. Praten met de vliegtuigen. Je hebt je vast wel eens afgevraagd hoe piloten met elkaar en met de verkeersleiding kunnen praten. Sturen ze elkaar dan een sms'je? Roepen ze uit het raam? Maken ze rooksignalen met hun chemtrails? Of misschien heb je je wel eens afgevraagd, stel er komt een mooi vliegtuigje boven je langs fladderen en zijn linker achterlichtje is stuk en je wilt hem dat eigenlijk vertellen. Hoe doe je dat dan? Daar gaan we achter komen. Benodigdheden. 1 VHF radio. Met dit apparaat kunnen we ontvangen en uitzenden op de frequenties die de vliegtuigen gebruiken. Nou, wat we kunnen ontvangen, dat hangt vooral af van hoe ver iemand weg is en hoe hoog. Hoe hoger iemand is, hoe verder weg die kan zijn, dat we hem toch nog kunnen ontvangen. Stel dat iemand op 1500 voet vliegt, dat is 450 meter, dan is de theoretische ontvangst 88 kilometer. Nou, dat is een heel eindje. Binnen een straal van 88 kilometer heb je hier heel wat luchthavens, bijvoorbeeld Lelystad. En wat ik hiermee uit kan zenden, op 5 watt, is ongeveer 20 kilometer. Dus verkeer wat boven Lelystad vliegt, dat kan ik wel horen. Maar zij kunnen mij niet horen, want dat is toch echt te ver weg. Natuurlijk moet ik hier niet zomaar mee uit gaan zenden, want daar hebben de vliegtuigen last van. Ontvangen mag altijd. Uitzenden mag alleen maar als je daar bevoegd voor bent. En dan ook alleen maar binnen die bevoegdheid. Nou, we stellen deze radio eventjes in op de frequentie van Lelystad. 135.180. En we draaien het volume op. Ik zal hem weer even zachtjes draaien. Je hoort meteen vliegtuigen praten die boven Lelystad zijn. Nou ja, zo kun je dus, als je de juiste frequenties weet van de luchthavens een beetje in de buurt, eens meeluisteren wat ze zoal te zeggen hebben. Doe dit gerust thuis na, maar als je een VHF-radio hebt, en denk erom, dat is een duur ding, niet zomaar mee uitzenden, want dat is best link. Alleen maar uitzenden als je daar bevoegd voor bent, als je goed weet wat je doet. Tot ziens!